Goedemiddag, u kijkt naar het weerbericht van Weerplaza, opgenomen op 23 maart. Veel bewolking vandaag in Nederland, maar vanmiddag waren er toch ook wel wat opklaringen, vooral in het noorden. Het bleef toen ook op de meeste plaatsen droog. Ook vanavond en vannacht zijn er. Opklaringen en wolkenvelden. De meeste bewolking zien we terug in het zuiden. In het noorden juist de meeste opklaringen. Dat betekent dat daar de temperatuur flink kan gaan dalen. Vanavond is het een graad of 4. Vannacht kan het lokaal zelfs tot rond het vriespunt worden in Groningen en Drenthe. Het wordt wat nevelig en misschien ontstaat er ook wel wat mist. In de, loop van de nacht neemt vanuit het westen wel de bewolking toe en die bewolking wordt steeds dikker. En morgen overdag valt er dan ook weer af en toe regen of motregen. Er waait dan een matige zuidwestenwind. En smiddags wordt het zo 9. Tot 11 graden. Op vrijdag, Goede Vrijdag, zijn er ook perioden met regen. In de middag wordt het wel vanuit het westen droog en klaart het geleidelijk aan op, maar het duurt tot de avond voordat het ook in het oosten droog gaat worden. De temperatuur ligt tussen de 9 en de 10 graden bij een matige wind uit het zuidwesten. Zaterdag ziet eruit als de beste dag van het weekeinde met temperaturen die oplopen naar zo'n 12 tot 15 graden. Op de meeste plaatsen blijft het ook de hele dag droog en er zijn zonnige perioden, vooral in de ochtend. In de middag gaat wel de bewolking vanuit het westen toenemen en later op de avond gaat het ook vanuit het westen regenen. En de eerste paasdag ziet er dan ook regenachtig uit. Pas in de loop van de middag gaat het vanuit het westen opklaren, wordt het ook overwegend droog, maar de kans op een paar buien blijft wel bestaan. De temperatuur ligt zondag tussen de 10 en de 12 graden. En ook de dagen erna blijft het toch wisselvallig met temperaturen tussen de 10 en de 12 graden. En s'nachts over het algemeen zo rond de 5 graden. Later in de week gaat de temperatuur geleidelijk aan wat stijgen. Mijn naam is Raymond Klaassen voor Weerplaza. Ik wens u een fijne dag.